Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat patiënten een stem moeten krijgen. Dat was de belangrijkste boodschap gisteren van een bijeenkomst die was gehouden voor een patiëntenraad. Er is momenteel een cliëntenraad voor patiënten van het CMC, maar het zou meer in de wet ook moeten worden opgenomen. Dat patiënten een boodschap, iets kunnen zeggen over hun behandeling, dat ze in ieder geval gehoord moeten worden. Dat is niet alleen goed voor de patiënten, maar dat is goed voor de hele gezondheidszorg in het land. En dat zei Sandra Lacruz Virginia van de cliëntenraad van de CMC. Volgens haar is het doel om een optimale zorg te bereiken en te behouden waarin de cliënt centraal staat. Andere landen hebben al een wetgeving waarbij de patiënt ook gehoord wordt bij zijn of haar medische behandelingen. En dat zou ook op Curaçao moeten komen. Veel discussie over rapport. Het is nog niet stil rond het rapport van de Algemene Rekenkamer. Eerder had de minister van Financiën, Javier Silvania, laten weten dat hij zou willen dat het rapport werd ingetrokken. Of in ieder geval dat er verbeteringen in worden aangevoerd. Omdat er volgens hem geen goede communicatie is geweest tussen het ministerie en de Rekenkamer. Later heeft hij ook verklaard dat het beleid dat in 2010 gestart is voor het land Curaçao niet goed is. En dat hij als minister van Financiën probeert dat financiële beleid te verbeteren. Maar dat hij te maken heeft met een lang traject waarbij veel zaken niet goed zijn gegaan. Dat komt ook in dat rapport van de Algemene Rekenkamer weer naar voren. En volgens de minister is er gewoon nog veel werk te verrichten. Tegelijkertijd hebben in het parlement onder meer Quincy Girigori van de PAR en Giselle McWilliam van de MAN laten weten dat ze vinden dat de minister intimiderend bezig is geweest in de richting van de Algemene Rekenkamer. En daarover zijn ze niet te spreken. Geen bedreigingen in staten, dat is een heel ander onderwerp. Maar het gaat erover dat Miguelangelo Lo Martinez in een eerdere vergadering bedreigingen zou hebben geuit aan Gwendol Mercelina van de PNP. Dat werd toen niet gehoord door de statenvoorzitter. Maar ze gingen gisteren wel op in tijdens de vergadering, omdat ze benadrukten dat intimidatie en bedreigingen in het parlement niet worden getolereerd. Weliswaar hebben statenleden immuniteit, dus ze hebben een parlementaire immuniteit in die zin dat ze niet vervolgd kunnen worden voor politieke uitlatingen die ze doen. Maar bedreigingen valt daar totaal niet onder, al dus de statenvoorzitter. En ze zei dat als ze gehoord had wat er toen gezegd werd door Martinez, ze tegen hem had gezegd of intrekken of door de politie afgevoerd worden uit het parlement. Wat haar betreft is er een duidelijke lijn, geen bedreigingen in het parlement. Veel aandacht voor postpakketten met drugs. Het is een probleem dat toe lijkt te nemen. In ieder geval waren er gisteren verschillende zaken in de rechtbank waarbij mensen zich moesten verantwoorden voor het opsturen van drugs in pakketten naar vooral Nederland. Het gaat over heel veel verschillende zaken. Een dekbed dat opgestuurd wordt, pannen dat wordt opgestuurd, zaken die ogenschijnlijk niks met drugs te maken hebben. En in alle gevallen gaat het om mensen die zeggen dat ze eigenlijk niet wisten dat ze drugs vervoerden. Dat ze door iemand gevraagd waren of dat een familielid het had opgestuurd. Vaak als er betaald wordt voor het versturen van postpakketten gaat het om relatief kleine bedragen. Maar de gevolgen kunnen groot zijn en de rechter heeft bij al die zaken die gisteren werden behandeld laten weten dat het de verantwoordelijkheid is van de mensen die iets opsturen om ervan uit te gaan dat ze zeker weten dat er geen drugs in de postpakketten of brieven zit. Mensen zijn zelf verantwoordelijk daarvoor. Voorzitter schrapt reis naar Brazilië. Meer nieuws uit het parlement. De statenvoorzitter, mevrouw Charetti America Francisca, heeft de streep gezet door een geplande reis van 3 parlementariërs naar het Palatino in Brazilië. Ze waren van plan om op 16 en 17 mei vergaderingen van het parlement van Latijns-Amerika en het Caribisch gebied, Palatino, bij te wonen in Brazilië. Maar volgens de statenvoorzitter zijn we halverwege mei en is het budget voor het reizen van parlementariërs al halverwege het jaar. Dat betekent dat ze een beslissing heeft moeten nemen om de reis te schrappen, omdat er geen geld voor is. Ze benadrukte verder dat Brazilië in dit geval een lange reis is. Meerdere vliegtuigen moeten worden genomen. En zoals bekend, als een vlucht meer dan 3 uur duurt, dan mogen parlementariërs business class vliegen. En dat werd allemaal te kostbaar, aldus de statenvoorzitter.
Meerdere verkeersongelukken op Curaçao. We hebben een compilatie van de verkeersongelukken van de afgelopen 24 uur. Er is veel gebeurd op Curaçao, op de Camina José Antonia. Er zijn 3 auto's hard met elkaar in botsing gekomen. Er werd geen voorrang verleend. 1 persoon moest naar de hulpdienst van het CMC. Gisteravond vonden er 2 ongelukken in Soto plaats. Beide keren ging het om een chauffeur die de macht over het stuur verloor. In het eerste geval ging het voor het voormalige JLB-gebouw. De chauffeur verloor de macht over het stuur, sloeg over de kop en er moest hulp komen om hem uit de auto te krijgen. Kort daarop vond er een ongeluk plaats bij de kerk van Soto. Een chauffeur verloor de macht over het stuur en knalde tegen een boom. Beide chauffeurs moesten met spoed naar het ziekenhuis worden vervoerd. En in Mahai is gisteren op de Gladiolenweg een elektriciteitspaal op een auto gevallen. Niet de eerste keer dat dat gebeurt. De palen zijn in slechte staat en de auto heeft veel schade opgelopen. Lokale voetbal is in crisis en dat gaat over de FFK. De leden van de Curaçaose Voetbalbond willen dat Ramiro Griffith, de voorzitter, opstapt. Dat hebben ze al vaker geëist. Nu hebben ze een ultimatum op tafel gelegd voor 15 mei. Dat is binnenkort. Zou hij moeten opstappen en de leden zeggen dat hij geen goede beslissing heeft genomen in de 2 jaar dat hij voorzitter was. Het bestuur zelf zegt dat als het bestuur nu wordt weggestuurd, dit gevolg heeft voor de relatie met de FIFA en de voetbalcompetities, zowel voor de jeugd als de volwassenen. Maar de leden houden vast aan hun ultimatum. Even break en daarna meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. Op Bonaire zijn 3 agenten opgepakt en de zaak is nog in onderzoek. Er wordt weinig over de zaak bekendgemaakt, ondanks dat er een persconferentie gisteren is gehouden. Maar we weten dat de 3 agenten zijn aangehouden door de Rijksrecherche. En dat is zowel door de politie als het Openbaar Ministerie bekendgemaakt. De agenten worden verdacht van mishandeling en valsheid in geschriften tijdens de uitoefening van hun dienst. Het opsporingsonderzoek wordt verricht door rechercheurs van de Rijksrecherche. Het Openbaar Ministerie en het Korps Politie Caribisch Netwerk hechten er waarde aan om te benadrukken dat integriteitsschendingen niet worden getolereerd binnen het korps. Zeker als het mogelijk om strafbare feiten gaat, wordt er hard opgetreden, al dus beide organisaties. En dan gaan we naar Sint Maarten, want Sint Maarten heeft een nieuwe minister voor Economie, Grisha Heidegger Maarten, ik moet het goed zeggen. Zij is minister van Toerisme, Economische Zaken, Transport en Telecommunicatie. En zij heeft laten weten dat het niet goed is gesteld met de economie van Sint Maarten. Je hoeft geen raketgeleerde te zijn om te zien dat onze economie verre van in topvorm is. En dat is volgens de bewindsvrouw niet alleen toe te schrijven aan orkaan Irma in 2017 of de coronacrisis. Om een realistisch beeld te krijgen van de huidige economische situatie laat ze een quickscan uitvoeren. Heilige Maarten vindt dat het herstel van de luchthaven te lang duurt. Wijst erop dat het cruise-toerisme dat terrein aan het verliezen is.
dat er problemen zijn bij energiebedrijf GB en dat de kosten van levensonderhoud als een raket zijn gestegen. Zorgen maakt zich verder over de toenemende jeugdwerkeloosheid en het groeiend aantal mensen dat bedelend zijn kostje bij elkaar probeert te schadderen. Duidelijke problemen op Sint Maarten die zij als nieuwe minister van Economie en Toerisme daadwerkelijk wil aanpakken. Dan gaan we naar Venezuela, want de voorzitter van de Nationale Kiesraad van Venezuela, Elvis Amoroso, wijst categorisch de opheffing van de sancties tegen hem af die in 2020 door de Europese Unie zijn opgelegd. Opmerkelijk, want de Europese Unie heeft de sancties van 4 personen verwijderd, waaronder Amoroso, en die zegt dat het immoreel is, dat hij wel is verwijderd, maar de rest allemaal niet. De regering van Venezuela laat ook weten dat het een volkomen verkeerd signaal is om alleen maar enkele mensen eruit te halen. Want op bedriegelijke wijze halen ze enkele leden van de Nationale Kiesraad van de sanctielijst om vermeend een teken van goede wil en oplichting te sturen. Opluchting. Venezuela zegt ronduit dat wij deze positie afwijzen. De Venezolaanse staat is één staat en het kan niet worden opgedeeld. Aldus de Venezolaanse minister van Buitenlandse Zaken Ivan Gil. En ook Amoroso zegt dus dat het onwaardig en onloyaal zou zijn om deze gift van de Europese Unie alleen voor mij te accepteren, wanneer het juiste is om alle opgelegde sancties op te heffen. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra-Journaal. Veel nieuws en morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.